Edwin van Hoevelaak, waar moet ik beginnen? Presentator, producer, schrijver, zanger. Weet je het zelf nog? Ja, ik ben lekker aan de gang. Nee, ja, kijk, het ene wat meer dan het andere. Het is maar net een beetje hoe het uitkomt. Maar, Wat staat er bij op je visitekaartje dan? die heb ik niet. Het past er allemaal niet op. Weet je wat het is? Ik doe allemaal dingetjes die ik leuk vind. En natuurlijk de hoofdmoot is produceren van plaatjes. En werken met Nederlandse sterren, artiesten. Beginnend of bekend of niet bekend, maakt niet uit. Ik bedoel, ik probeer mooie producten te maken. En, maar dat vind ik wel grappig, want jij doet inderdaad de bekendere artiesten, Jeroen van den Boom en dergelijke, dat heb je allemaal gedaan. Maar dan hoor ik ook dat je met een facelift uit Weijen een plaatje maakt. Ja, maar ja, waarom niet? Ik bedoel, iedereen is op zijn manier met muziek bezig. En bekend of niet bekend, maakt niet uit. Iedereen is ooit ook een keer begonnen. Hè? Wie zegt maar niet dat facelift over 10 jaar, weet ik veel, een grote act is? Dat weet je nooit. Ik ben natuurlijk wel bezig met eerst te kijken van, kan ik hier iets mee? Is het mijn ding? Hè? Dat is natuurlijk ook zo. En dan ga ik ermee aan de slag. En die jongens van facelift zijn in mijn ogen gewoon het nieuwe feestduo van Nederland. Absoluut.